Els Bakker, je bent vandaag te gast op het Buma NL Gala. Wat vind je hiervan? Nou, het is een heel spektakel. Het zonnetje schijnt, dus ja, leuk, gezellig. Nou, Buma is natuurlijk heel belangrijk voor ons. En zonder Buma dan waren wij eigenlijk nergens. Dus eigenlijk is het wel een van de belangrijkste instanties voor het Nederlandse lied. Dus jij gaat volgend jaar zeker hier weer komen? Als ik een uitnodiging krijg, wel. Maar ja, ik denk het wel. Van een beetje geluk hebben we ook nog met de beste single. Het zou mooi zijn. Ja, de single doet het hartstikke goed. En ik ben er heel blij mee en hartstikke trots op. En ik vind het zelf een leuk liedje. En hij doet het goed. Dus nou ja, wat wil ik nog meer? Wie is bij jou gekomen met dit liedje? Ikzelf. De tekst is ook van mij. En het is eigenlijk een Eurovisie liedje van Carola uit Zweden. En ik vond het toen al zo gek dat zij het niet won met dat liedje. Het is een jaartje of 5, 6 geleden. En ik heb daar een Nederlandse tekst op gemaakt. En dat is dan de single geworden. Hij is niet vertaald, want dat was niet te doen. Want in het Engels heet het invincible en dat betekent onoverwinnelijk. Nou, dan vind ik dat al helemaal geen woord om onoverwinnelijk te zingen. Dus ik heb eigenlijk die hele tekst in het Engels ben ik vergeten. En gewoon compleet iets nieuws gemaakt. Dus waar het eigenlijk over gaat, gaat het nu niet meer over. Laat ik het zo maar zeggen. En waarom Laat mij voor jou de laatste zijn? Nou, ik zing meestal liedjes over liegen en bedriegen en slechte mannen. Dit gaat over een goeie. Waar kunnen je fans jou de komende tijd zien? Goh. Weet je dat ik dat echt niet weet? Dat ik doe altijd 's maandags kijk in mijn agenda waar ik het weekend naartoe moet. Zullen we anders gewoon zorgen dat die fans voor jou hetzelfde doen als jij even naar je website en naar je agenda kijken? Ja, of op YouTube of Facebook. Twitteren, dat snap ik niet. Dus daar ben ik nog niet aan begonnen. En gewoon www.elsbakker.com en alles kunnen ze vinden.